time. I have captured it. It has opened me wider than wide. For me, it's too narrow, all else. You know it well, who are there likewise. Nou ja, alle dingen zijn mij te dingen. Ik ben zo groot. Ik heb voor het ongeschapene, ik heb naar het ongeschapene gereikt in de eeuwige tijd. Ik heb het gepakt. Het heeft me geopend, breder dan breed, wijder en wijd. Voor mij is al het andere nu te nauw. Jullie weten dat ook wel, die daar ook zijn. Ja, dat is een mystiek gedicht, vind ik ook. Nou, dan heb ik een aantal... Kun je nog eentje in het Nederlands lezen? In Nederland? Nou, ik heb hier India's poëzie in het Nederlands vertaald. Volgende ochtend, als die stomme papegaai, waar haar ouders bij zijn, haar liefdeskreetjes van de afgelopen nacht begint te imiteren, springt het meisje blozend op. Klapt in haar handen en gaat dansen met de kinderen. Haar armbanden rinkelen om de kreten van de papegaai te overstemmen. Dat is Indiase erotische poëzie. En hier nog een gedicht, zo uit rond 1100. Zelfs nu zie ik het gezicht van mijn geliefde. Haar gouden oorringen zwaaiend langs haar wangen. Toen ze op me lag, de mannenrol overnam. Zweetkralen overal als parels door het harde werken van haar ritmische beweging. Tja. Ze schudt haar hoofd en in de chaos van haar krullen glanzen heldere druppels. Ze kruist haar armen, bestudeert haar ontluikende borsten. Een doek plakt transparant tegen haar dijen. Ze buigt zich licht voorover en met een snelle blik langs de oever loopt ze het spiegelende water uit. Ja, het is 1000 jaar oud, maar oké, progress is relative. En nog een gedicht uit die tijd. Wat een geluk dat jij kunt praten over de blik van je geliefde, zijn streelingen en zijn woorden. Wat mij betreft, ik zweer dat ik me niets herinner. Als mijn minnaar zijn hand op mijn buik legt. Mm. Ja. En, ja, hier een gedicht van Eliot. Matthias Eliot, wat ik net in Nederlands vertaalde, want toevallig heb ik die vertaling niet bij me, in het Engels is ook. I said to my soul, be still and let the dark come upon you, which shall be the presence of God. As in a theater, the lights are extinguished for the scene to be changed with a hollow rumble of wings, with the movement of darkness on darkness. And we know that the hills and the trees, the distant panorama and the imposing facade are all being rolled away on the stage. Or as when an underground train in the tube stops too long between stations, and the conversation rises and slowly fades into the silence, and you see behind every face the mental emptiness deepen, leaving only the growing terror of nothing to think about. Or when, under the influence of ether, the mind is conscious, but conscious of nothing. I said to my soul, be still and wait without hope, for hope would be hope for the wrong thing. Wait without love, for love would be love of the wrong thing. There is yet faith, but the faith and the love and the hope are all in the waiting. Wait without thought, for you are not ready for thought. So the darkness shall be the light, and the stillness shall be like dancing. P.S. Eliot, yeah.